Lisa Joost die heeft een tweet de wereld ingestuurd. Is dat nu Eline de Munk die aan het praten is over zwerkbal op Q-Music? #gekke hobby. Nee, wel Ellen van der Heijden uit de Wetteren. Dat is... Eline de Munk, word je daar vaker mee vergeleken, Ellen? Ja, eigenlijk wel. Echt waar? Ja, het is een beetje hard. Het is confronterend. Dat is omdat jullie alle twee een bril hebben. Ja, helemaal. Voilà. Zeg, zwerkbal, dat is jouw hobby. Klopt. Is dat dan een fictieve sport eigenlijk? Want zo is het begonnen, hè, in de boeken en in de films. Maar jullie hebben daar iets echt van gemaakt. Hoe in godsnaam kom je daarop? Wel, dat was eigenlijk in de Verenigde Staten in 2005 was dat. Dat er eigenlijk een aantal gasten gezegd hebben van hey, kom, we gaan daar een keer iets mee doen. Ja. En die hebben dan daar een sport van gemaakt. Die hebben daar regels voor opgesteld en zo. En dan eerste teams opgericht. En zo eigenlijk in de VS is dat blijven groeien. En dan in rond de jaren 2010 is dat dan stilaan naar Europa gekomen. En in 2013 is dat in België begonnen. Dus en dan ben je begonnen? Ja, meteen van in het begin? Ik ben een aantal maanden na het begin ben ik begonnen. En hoe ben je daarbij geraakt zelf? Ik heb een bespreking gedaan ooit eens voor Frans. En we moesten een artikel zoeken. En ik had een artikel gevonden over het Franse team dat naar het WK ging. En ik vond dat zo grappig. En ik heb dat opgezocht dan. En ja, dan ben ik dat eigenlijk vergeten. En een aantal maanden daarna ben ik daar opeens terug opgekomen. Maar wacht. Want je zegt nu het WK. Ja. Wil dat dan zeggen dat er keiveel toernooien zijn en echt zo EK's en WK's zoals bij voetbal en al die dingen? Absoluut. Echt waar? Ja, binnen 3 weken is het EK voor ploegen in Italië. En we zijn met 5 ploegen van België geselecteerd. Oké. Ja. En mijn eigen ploeg, Gent, wij zitten daar ook bij. Dus wij gaan binnen 3 weken naar Italië vliegen voor een weekend. Maar is super cool. Ja. Jullie zijn dus eigenlijk keigoed. Ja. Ja, je mag dat met volle overtuiging zeggen. Helemaal. Wat ik mij dan ook afvraag, zo'n ploeg, heeft dat dan ook een speciale naam of zo? Hoe bedoelt je? Zoals bijvoorbeeld een voetbalploeg een eigen naam heeft bij jullie een naam, hoe heet dat daar in Harry Potter, hoe heette die ploegen? Je hebt Hufflepuff en zo van die dingen. Ja, elk team heeft zijn eigen naam natuurlijk. Hè. We hebben 5 teams in Vlaanderen. En dan nog 4 teams in Wallonië en 1 Brussels team daarbij. Dus ik ben van Gent en wij zijn de Gent Gargoyles, de waterspuwers. Gargoyles, oké, toch? Het is een mond vol. En is dat dan ook elk weekend met een wedstrijd? Niet elk weekend. We spelen nu een soort competitie met een aantal ploegen. En dat is elke maand dat we 1 match moeten spelen. Dus binnenkort, binnen 2 weken is het een match tegen Antwerpen, tegen Deurne. En nu zaterdag staan wij op Facts bijvoorbeeld, de beurs. Ja, en dan hebben wij daar een stand van het Belgisch team, van de Belgische federatie eigenlijk. Dus als er mensen daar eens willen naar komen, dat is altijd welkom. En kan iedereen dat gewoon spelen en zo inschrijven en gaan? Ja, in principe wel, ja. Zijn daar ook regels voor? Moet je een bepaalde leeftijd hebben of hoe zit dat? In België is nu de regel dat er mensen, van zodra dat je 16 bent, we zijn bezig met het ontwikkelen van jeugdploegen, maar dat is nog niet definitief. Dus nu is het meestal vanaf 16 tot... Ja, meestal stopt het een beetje na de 30, 35, maar we kennen wel mensen die echt nog 40 zijn of zo, die dat ook spelen, ja. Niet hier in België, maar wel in andere landen. Oké, en dus niet alleen diehard Harry Potter fans. Nee, dat heb je al gezegd. En je hebt daarnet ook tijdens de plaatjes tegen mij gezegd dat jullie inderdaad de enige sport zijn waar jongens en meisjes samen in 1 team kunnen zitten. Wel, we zijn niet de enige sport die gemixt is. Ik denk dat handbal bijvoorbeeld dat ook nog is. Maar we zijn wel de enigste gemixte sport die volledige contactsport is. Dus er wordt getackeld en dat kan soms gebeuren dat er dan beren van 2 meter, een meisje van 1,5 meter neerstekkelen op de grond en zo. Dat is allemaal, dat is onderdeel van de sport, ja. Dat zit erbij. Wat is het ergste dat jij al hebt meegemaakt? Ikzelf? Ja. Ik heb vorig jaar op het EK voor ploegen in Groot-Brittannië een hersenschudding gehad tijdens een match tegen Italië. Ik denk dat dat niks voor mij is, werkbal. Wow. Je moet het eens proberen, denk ik. Ja, oké. Maar dus, jullie staan dit weekend op Facts en daar kan je info komen vragen of kan je dan ook eens mee proberen? Mee proberen niet, maar er hangt info van alle teams in België. Dus er is sowieso 1 in elke provincie. Dus zeker in Vlaanderen. Dus er is altijd een team dichtbij. Oké, en dat is een buitensport toch? Hè? Op een veld? Een buitensport, hoe spelen jullie dat dan? Er wordt soms ook binnen getraind, maar er wordt bijna altijd buiten gespeeld. En is dat dan ook, want in de films is dat zo met van die 3 goals eigenlijk? Ja. Of hoe noemen jullie dat? Hoops, goals, ja.
oké. Een beetje van alles. Ja, dat zijn 3 ringen inderdaad waar we door moeten gooien. Eigenlijk is het redelijk primitieve balsport. Hè. Het is gewoon ballen gooien naar elkaar en proberen om die door die ringen te krijgen. Okay. Maar het is eigenlijk gewoon moeilijk omdat we met 4 posities spelen en elke positie heeft eigenlijk een andere functie. En wat is jouw functie? Ik ben een jager, dus een chaser. En wij zijn eigenlijk het evidentste. Wij moeten gewoon een bal, de slurk of de kwaffel, rondgooien en die door die hoepel proberen gooien. Okay. En dan krijgen we 10 punten. Dat is het eigenlijk. Oké. Ik wens jou heel veel succes op het EK. Dankjewel. Heel erg bedankt dat je helemaal tot hier wou komen. Ik hoop dat je nog van je avond kan genieten. En ik ga daar toch eens wat meer over opzoeken. Maar waarom hebben jullie geen bescherming en zo? Ik heb dat nodig. Ik moet eigenlijk helemaal ingeduffeld zijn en dan zal ik eens komen meedoen. Ja, dat mag. Oké, dat is goed. Maar ik hou jou daaraan, hè? Geen probleem. In Gent, hè? In Gent. Dat is goed, dat weet ik zijn. Dankjewel, Ellen, om tot hier te komen en tot de volgende. Hè. Tot de volgende. Yo!